Als het om die hennisjes dan is wel duidelijk, denk ik. Ik bedoel, wij in het zelf staan er steeds van, het wordt van de meer 2.0, maar we halen hier de mensen op, ja, het is van de meer 8.0 bij spreken. Dus ja, de verschillen zijn enorm. Het is een bekend begrip in Dokkum, hotel, café, restaurant Van der Meer. De Arune man is er hard werken om de boel hielendal op te knappen en zo'n 8 mei binnen de dwaren weer officieel iepen. Jacob en Linda Holverda runnen het Grand Café en blikken tevreden weerom op de verbouwing. Toch kwamen ze nog wel enkele verrassingen in. Oude balken, ik bedoel, het is een oud pond en er zit houten balken in. En er zijn balken bij die zijn toch wat verder omgetaast en breuken erin, barsten erin uiteindelijk. Die moesten vervangen of ondersteund worden op naai. Ja, en dat zijn dan wel dingen uiteindelijk, ja, dat neemt al wat extra tijd om dat al te herstellen. Dus ja, dan krijg je eerst de maatjes met een funderingspeel die midden in de pont del zet worden maat en dat soort dingen al. Ja. Maar ja, alles is netjes opgelost en ja, en daarna wordt het alleen maar weer mooier. Dus ja, dat kom je nog een keer voorbij. Het hotel, café, restaurant Van der Meers, die vooral bekend als een moetingsplak, werd ook een soort vaste stamgasten altijd bij elkaar kwamen. Toch is de sfeer nog wel hielendal oors, want die oude brune kroeg is niet meer. Ik denk zeker dat er een aantal mensen zijn die het oude Van der Meer missen zullen. Dat is heel logisch. Wij hebben hier verkozen en we denken hier maar uiteindelijk een grotere doelgroep om te spreken als het oude Van der Meer. Zeker qua hotel. Dus ja, het is gewoon een naaibedrijf, een naaiuitspeer of een naaiuitstraling, de sfeer van nou van Joerdij. En werden we weer het zien of 5 jaar maar vooruit kennen. In totaal telt het pand nou zo'n compleet naar je hotelkamers en is er op de beginnen groen ruimte voor een soort gasten. Met dit totaal vernaaide Grand Café hoop je de eigenaars, zowel de Dokkumers als de toeristen te loeken. Wij richten ons op dezelfde gasten wat onze collega's natuurlijk in de binnen staan. Ik bedoel, dat is de jeugd van 18 tot 64, 70 wil je spreken. Dus iedereen is hier welkom. Alleen de sfeer en entourage is natuurlijk oors dat het wie. Dat snappen we, dat beseffen ze dus heel goed. Maar ja, kijk wat ik zei, we zijn er enorm blij mee. En de reacties van de mensen zijn ook alweer zeer positief. Dus ik denk dat het slagen is.